Deze ochtend kwam ik toe, ik checkte de brievenbus. Die gsm zat daar gewoon in. Hetzelfde geld heeft hij al zelf gepikt. Doei, je bent hem nu wel aan het beschuldigen van diefstal, hè? Dat is een zware beschuldiging, hè? Ik vind het altijd zo spannend als ik jouw nummer op mijn gsm zie verschijnen. Je begrijpt, als ik dat vertel, ja, dan staat heel mijn leven gewoon op zijn kop, hè? Een weekend? Nee. Blijven slapen dan? Ja. Allee, denk er vanaf, hè. Ze hebben me gezien. Nu heb ik er genoeg van, hè. En jij mocht naar je kamer. Jens heeft gelijk. Je bent echt een stom mens en je bent strontjaloers op ons. Sorry, zeg. Sorry, waarvoor? Maar je een trut bent. Denk je nu echt dat ik je zomaar zou verklikken gewoon om je te pesten? Kijk, ik wil gewoon dat jij niet in de problemen komt. Kijk naar wat ik met Steven heb meegemaakt. Ik heb daar ik weet niet hoeveel spijt van. Waarvan moet je dan spijt hebben? Ik vind gewoon dat die Jens u beïnvloedt. Allee, geef toe, de laatste weken zit je zo veranderd. En dan met die foto. Wees maar blij dat ik dat niet aan mama heb verteld. Nog iets? Is het Jens dat die rare berichten naar mij heeft te sturen? Welke rare berichten? Oh, kom aan, Louise. Zij blij dat er nog iemand naar je berichten stuurt. Stefan, hebben ze juist dezelfde lakens. Dat heb je heel goed gezien, Robin, want het zijn ook de lakens van bij Stefan. Nou, die lagen nog op van voor het ongeval. Dus ik heb die maar meegenomen. Hmm. Dat was het, je er precies niet gedaan, hè, jongen? Ja, nee, nu dat je het zegt, denk dat ik dat gedeelte ben overgeslaan. Wanneer waarde jij daar? Ik ben er gisteravond even langs geweest naar mijn werk. Maar ik moest daar toch in de buurt zijn. Hoezo in de buurt? Dat is toch helemaal niet in de buurt? Maar allee, Bart, ik moest nog naar de winkel. En daarbij, dat is toch maar een kleintje. Jij weet niet hoe vies dat is zeker? Zo weken in dezelfde laken slapen? Jij gaat toch niet heel die mensen na zouden nu doen? Maar dat heb ik toch niet gezegd? Allee, of dat ik nu één was doe per dag of twee, dat maakt nu toch niet zoveel verschil? Ja. Mama, ja. Je weet dat ik zo volgende week 6 maanden samen ben met Laura. Ah ja? Ik wou eigenlijk iets speciaals doen. Aha. We wilden een weekendje weg, maar met logement en al. En hoe bedoelde dat dan, met logement? Ja, logement, dat is met een hotel of zo, of een bed and breakfast. Hey, dat is wel oké, hè? Nee? Maar allee, Robin, daar ben je toch nog te jong voor. Want je op een weekend begot. Maar nee, je kunt toch gewoon samen iets gaan drinken of op restaurant gaan? Maar dat is zo saai. Iedereen doet dat. En we hebben dat al gedaan. Saai? Zeg, ik zou daar geld voor geven, hè, om zoiets op mijn gemak naar een restaurant te kunnen gaan. Maar mag dat nu echt niet? Robin, we gaan daar niet over discussiëren. Je bent daar nog te jong voor. Er zijn genoeg andere leuke dingen die je kunt doen in de plaats. Hè. Ja. Maar ga gewoon samen een dag weg. Je kunt naar een pretpark gaan of wat, weet je, iets van sport of zo. Iets van sport. Gaat ze heel romantisch vinden. Oh, maar ik wist niet dat jij een romanticus waard. Het is vrijdag vandaag en het is een halve dag, dus dat is top, hè. Ik ben onderweg naar Robin, want hij heeft net een bericht gestuurd dat het weekend waarschijnlijk niet door gaat gaan.
Dus dan ga ik eens horen wat we wel gaan doen. Wat ik ga doen is werken. Salut, vrienden. Yo. Hey. Dus je mama was echt niet te overtuigen? Nope. Maar ze zei wel dat ze een etentje wou betalen. Dat is al iets, hè? Ja. Maar ik heb wel een beter idee. Ja? En donderdag wordt Stefan weer geopereerd. En Guillaume wil een feest geven. Weet Stefan dat? Nee. Robin, je weet dat er alleen maar miserie van komt, hè? Miserie? Het is kleinschalig, hè? En ik wil ook gewoon niet een eikel zijn dat weer gaat verpesten en tegenhouden. Nee. We doen dat en Guillaume die gaat alle verantwoordelijkheid op zich nemen. Dus dat is toch chill? Ja, oké, okay, maar allee, wat is uw voorstel dan? Wat heeft dat met ons te maken? We hebben thuis voor ons alleen. Dat is quality time, hè? Dus daar gaat geen ander volle komen? Ja, Emma, Jamil. Guillaume heeft zo wat vrienden uitgenodigd, waarschijnlijk. Dus... Je komt toch? Ja, is goed. Ik ga wel niet blijven slapen, oké? Okay? Als dat dan uitkomt. Ja, nee, oké. Okay. Snap ik. Maar je kunt wel zeggen van, hé, we gaan naar de cinema en als we daar dan zijn, dan duurt dat wel lang, want het is een lange film. Ik zal zelf wel zien wat ik zeg. Ik wil er niet echt over liegen. Ja, snap ik. Maar, dus van ons weekend moet ik niet meer voorstellen naar mijn mama? Nee, sorry. Dat is niet eerlijk. Het is mijn ma. Om te zeggen dat ze direct na het werk gaat vertrekken op teambuilding. Allee, dat beweert ze toch? Ik weet echt niet wat ik daarvan moet geloven. Goh, ja. Moest ik dat nu hebben? Moest mijn ma dat nu doen? Ik weet het. Ik denk dat ik zelf gewoon... Kijk, die gaat na het werk vertrekken, dus die gaat direct van een bureau gaan. En wij gaan gewoon kijken of dat ze echt vertrekt. Ja, kom. Ja, we gaan het doen. I don't know why, but this feels like summertime. I'll lay the night with you. Hey. Zeg, je bent toch zeker niet... Allee, ambetant dat we hier afspreken. Nee, ik heb daarnet voor je aankwam ook al sorry gezegd tegen Steven. Ah, oh, dat is lief. Ik heb trouwens ook al iets besteld, zo die mocktail dat je zo lekker vond. Ah. Oh. Handig. Hey. Zo lekker. Zo aan als een selfie nemen. Ja, is goed. Het is toch zo gezellig hier, hè? Komen uw vrienden ook nog? Ja, ik weet het eigenlijk niet zo goed. Loren en Robin komen misschien nog af, maar Jamil heeft waarschijnlijk afgesproken met zijn vriendin. Ik ga eerst even starten. Ja, wat is het plan nu eigenlijk? Ja, we gaan gewoon kijken of het wel waar is dat ze op weekend vertrekt. Het is daar trouwens. Ah, oké. Okay. Dus wat gaan we doen? Ons hier ergens verstoppen? Nee, we kunnen ook gewoon passeren en dan zeg je dat ik haar kom verrassen en dan uitzwaaien of zo. Is dat niet raar? Raar? Is toch helemaal niet raar? Nee? Weet je wat pas raar is? Allee, als je alles optelt, hè? Eerst een e-mail. Een telefoongesprek, een Skype-gesprek, enveloppes die ze niet voor mijn neus wilt openen, vergaderingen en dan ineens een teambuilding. Neem jij dat normaal aan? Ik zeg ook niet dat dat normaal is, Loren allemaal, maar... Is het ook niet raar dat wij er dan ergens op de loer liggen om... We kunnen het ook gewoon eens vragen. Als ik dat ga vragen, denk je dan echt dat ze de waarheid gaat zeggen? Ze gaat alleen maar meer moeite doen om te verbergen. En nu? Wachten, hè. We zijn nog vroeg. Oké.
Wacht dus. Je hebt een paar berichten gekregen, denk ik. Ah. Oh, het is mijn mama. Ze weet niet dat ik hier ben, dus ik ga even terugbellen. Oké. Hey, ça va? Ja, met mij wel. Je doet zo afstandelijk. Tommy is aan het naar mij komen. Ja, ze heeft het gezegd dat ze sorry heeft gezegd. Sorry gezegd? Ja. Zo klonk het niet, hoor. Hoezo? Ik weet eigenlijk niet of ik dat mag zeggen, Emma. Kom aan, Steven. Geen geheimen, toch? Ze heeft mij gevraagd, alleen gezegd eigenlijk, dat ik afstand van u moet nemen. En als ik dat niet zou doen, dat ze er ging voor zorgen dat jullie er nooit meer met de vrienden zouden komen drinken. Wat? Meent je dat? Ze is daar. Mijn mama kon nog wel zagen, zeg. Ik heb gezegd dat ik bij u thuis ben. Kijk. Wat? Is die daar? Hé, mama. Ik wist het, hè. Zie je wel? Hé. Doe eens rustig. Wat ga je zeggen, hè? Ah, weet ik veel, maar dat is niet oké, hè, Robin? Kom meer eens even. Kennen die man? Is haar collega? Wel, waarschijnlijk is hij gewoon een verzamelpunt om al die collega's gewoon op teambuilding te vertrekken. Ze komen straks nog, sowieso. Okay, maar ik ga eerst een foto nemen als bewijsmateriaal. Bewijsmateriaal voor een teambuilding. Tof. Teambuilding, hè? Waar zijn al die andere collega's dan? Sorry. Het is wel echt absurd, hè? Allee, als dat waar zou zijn, waarom zou Domi dan achteraf daar nog willen afspreken? Zeg, mannen, wat gaan we drinken? Hoe wat cocktails? Steven, voor mij ben ik niet met alcohol in mijn hand. Ik heb een berichtje van Lotte van Hemelrijk. Dat is de ex van Domi. Wat stuurt ze? Peter van Deel? Dat is niet goed. Zeg, mama, ik ga eens gewoon echt eerlijk zijn. Hè? Ik vind dat jij echt raar doet de laatste tijd. En ja, doet alsof je iets wilt verbergen. Aha.